alles iemand is bijvoorbeeld met de hijab of met de baard, de regering altijd als terrorist bijvoorbeeld. We hebben helemaal geen recht. Als ik zeg Syrië, Palestina of Myanmar, dan weten de meeste moslims waar ik over wil praten. Maar wat als ik zeg Oost-Turkestan of Oeigoeren? Want ook in het westen van China wonen moslims als minderheid die daar onderdrukt worden. Vandaar dat wij een gesprek zijn aangegaan met Abdulghani Sabit. Hij is een etnisch Oeigoer die zich actief inzet voor de belangen van deze moslimminderheid die door de Chinese staat wordt onderdrukt. We zijn daarom naar hem toegegaan om met hem kennis te maken en om te begrijpen wat er precies gebeurt in China en hoe het gesteld is met de situatie van de Oeigoeren en wat de moslimgemeenschap kan betekenen voor hun broeders en zusters in Oost-Turkestan. Abdulghani Sabit volgt op dit moment intensief lessen Nederlands en hij wilde graag ook ons in het Nederlands te woord staan. Kijk mee. Sinds wanneer wordt jouw land bezet door China? Na Wereldoorlog 2, eigenlijk de Communistische Partij leider Mao leidde de Chinese soldaten en de bezet van Oost-Turkestan. En de naam is daarnaast veranderd. Tegenwoordig Xinjiang Oeigoerse Autonome Regio. En Oeigoer, is het een bevolkingsgroep? Wat betekent dat eigenlijk? Oeigoer is een bevolkingsgroep, naam van een groep. Ja, en hebben jullie een andere taal of een andere cultuur? Wat is het verschil tussen Oeigoeren en andere mensen in China? Andere volkeren? Bijvoorbeeld Oeigoeren, wij hebben Oeigoerstaal, eigen cultuur. En ook Oost-Turkestan was onafhankelijk land. Vergelijkbaar andere mensen, net als goeie moslim. Ik zeg niet goeie moslim. Hè? Ja, het is een bevolkingsgroep. In de bevolkingsgroep. Dat in China, er zijn twee grootste moslimvolken in China. Eén is Oeigoeren, anders is goeie moslim. De Oeigoeren zeggen dus dat zij worden onderdrukt door China. Terwijl er ook een andere bevolkingsgroep, de goeie moslims, in China wonen. Hoe komt het dat de Oeigoeren slecht worden behandeld in China? Wat is de oorzaak? Dat is heel simpel. Dat is heel simpel, want de Oeigoeren, we hebben eigen cultuur. We hebben eigen taal. Oeigoeren vroeger was we oprecht een onafhankelijk land. Maar de goede moslim zijn altijd deel van China, dezelfde cultuur en dezelfde talen. Daardoor. En hoe lang wordt precies Oost-Turkestan eigenlijk dus bezet door China? 67 jaar. Daarvoor is Oost-Turkestan Islamic Republic. Okay. Ja, de naam was Oost-Turkestan Islamic Republic. Je zegt dus dat de Oeigoeren worden door de Chinese overheid onderdrukt. Op welke wijze worden ze precies onderdrukt? En zijn daar bijvoorbeeld rapporten van internationale mensenrechtenorganisaties, iets dergelijks? Eigenlijk de Amnesty International en Human Rights Watch. Ieder jaar gaat over de Oeigoeren. Het echte probleem is, na 11 september, de moslimvrouw mag niet hijab draagt. In heel Oost-Turkestan mogen vrouwen dat niet? Eigenlijk als iemand werkt, net als regering, overheid of bedrijf bijvoorbeeld, dan mag niet de hijab dragen. Mag niet dat dragen. Mag niet. Dus vrouwen moeten alleen in privéleven en niet als zij werken? Privéleven, oké, mag wel. Maar dat is Oeigoers hijab. Dit soort hijab bijvoorbeeld, mag niet dit soorten. Nee. Wat zijn andere vormen van onderdrukking? Bijvoorbeeld alles in kinderen, jongen onder de 18 jaar, mag niet in de moskee gaan, mag niet islam leren, bijvoorbeeld. En als iemand is onder de 45 jaar, mag niet de baard groeien. Als iemand is bijvoorbeeld met de hijab of met de baard, de regering altijd als terrorist, bijvoorbeeld. We hebben helemaal geen recht. Ook we hebben ook onderdruk bijvoorbeeld, one child policy. Bijvoorbeeld de vrouwen mag niet meer dan 2 kinderen. En doet de internationale gemeenschap iets voor de Oeigoeren? Bijvoorbeeld mensenrechtenorganisaties, doen zij ook iets voor de Oeigoeren? Of is het alleen maar jaarlijkse rapporten? Mensenrechten, kijk, eigenlijk in China is
we hebben in China helemaal geen vrijheid. Ieder jaar mensenrechtsorganisatie, Human Rights Watch, altijd schrijven rapporten over de Oeigoeren. Maar er is geen actual actie. Ik bijvoorbeeld geen actie tegen China bijvoorbeeld. Alleen vergadering, alleen demonstratie, bijvoorbeeld Oeigoeren in Europese landen, ook Verenigde Staten, maar anders helemaal niks. Hoe zit het met steun en hulp vanuit andere islamitische landen? Nee, want islamische landen, zij hebben een heel goede relatie met China. En eigenlijk, we krijgen helemaal niks van de islamische landen, ook moslimsgemeenschap. China beweert zelf dat Oeigoeren zich bezighouden met terrorisme. En dus de Chinese overheid is gedwongen om terrorisme te bestrijden. Klopt het dat er ook terrorisme is in Oost-Turkestan? Dat klopt helemaal niet. Eigenlijk China is een heel grote leugenaar. Als daar dus echt helemaal geen terroristische activiteit is in Oost-Turkestan, van waar begint China daarover? Hoe zijn ze erbij gekomen? Na 11 september, de Oost-Turkestan, Muslim is terrorist. Dan de antiterrorisme, de China misgebruikt. Dat antiterrorisme law tegen de Oeigoeren. Daardoor dat ze echt goede kans om Oeigoers mensen te vermoorden en Oeigoers mensen assimileren into Han Chinese. Daarom China is gebruikt dat kans voor hun eigen voordeel. Dus China probeert sinds 11 september met dwang de Oeigoeren te assimileren in dominante Chinese cultuur. Precies, bijvoorbeeld na 11 september. De Oeigoers mensen mag niet eigen taal te gebruiken. Nu, alles te rapporteren vanaf september, alle middelbare school, de Oeigoers taal mag niet gebruiken. Kijk, de taal is niks te maken met het terrorisme. Kijk, de Oeigoers taal, dat is mag niet. En ook bijvoorbeeld de Oeigoers cultuur. Ook sommige cultuur, Oeigoers mensen hebben hun identiteit blijven, maar China zegt nee. De cultuur en de religie, de taal is heel belangrijk voor een volk. Daarom is de Chinese regering de dreiging wil helemaal kapot maken. Het is grappig dat in Nederland heel veel aandacht is voor de Tibetanen, die ook door China worden onderdrukt. Maar eigenlijk wat jij zegt, dus dat hoe China met Oeigoeren omgaat, is misschien net zo erg of wel erger. Terwijl daar eigenlijk nauwelijks aandacht voor is. Nederland, ja, eigenlijk de Amnesty International in Nederland geprobeerd iets te doen voor de Oeigoeren, maar dat is niet voldoende. Dat is niet voldoende. Eigenlijk, ik verzoek, niet alleen Nederland, maar bijvoorbeeld ook andere westerse landen, ook in de islamische landen, moeten hun journalisten, ook hun delegation sturen naar China. Ook Oost-Turkestan, en daar zelf ogen kijken wat precies daar gebeurt. Ik weet dat China is helemaal geen toestemming geven. Maar doe maar, probeer maar. Jij bent de regering. Praat met de Chinese regering. Ik bedoel bij moslimlanden bijvoorbeeld moet gebruiken hun economic relatie met China en praat met de Chinese regering. Ja, stop de onderdrukking van de Oeigoeren. Als Oeigoeren al zo lang worden onderdrukt door de Chinese overheid, voeren zij ook verzet? En zo ja, op welke manier voeren zij verzet tegen de Chinese overheid? Nee, kan niet. We hebben helemaal nog geen recht, geen macht. Bijvoorbeeld jaren 89 en 90 Oeigoeren geprobeerd om vrededemonstratie. Wel gezegd, kijk niet, mag niet twee-child policy voor de Oeigoeren. Dat is helemaal injustice. Onrecht. Helemaal onrecht. Dat klopt niet. We hebben rechts. De studenten gedemonstreerd, vraagt de regering. Maar de regering gearresteerd en vermoord Oeigoeren. Helemaal niet geluisterd. Dus je kan eigenlijk niet eens bezwaar maken. Je kan niet eens zeggen dat jij daar niet mee eens bent. Nee, kijk, we hebben geen tv, geen radio, geen krant. Alles controleerd door de Chinese regering. En niemand kan praten. De Chinese regering onrecht tegen de Oeigoeren. Kan niet. Kunnen Oeigoeren niet bijvoorbeeld via internet, via social media in hun eigen gebied actie voeren? Is dat niet mogelijk? We hebben wel Oeigoers taal, maar Oeigoers website, alle websites gecontroleerd door de Chinese regering. Bijvoorbeeld Facebook is geblokkeerd, mag niet. Twitter is geblokkeerd, mag niet. Bijvoorbeeld. Vroeger is High Five. Ook mag niet.
Alle social media mag niet. Alleen bijvoorbeeld de Chinese media, bijvoorbeeld Zisendri, sommige WeChat bijvoorbeeld mag wel, maar WeChat altijd gecontroleerd bij de Chinese regering. Er zijn heel veel Oeigoeren als vluchtelingen of immigranten in andere islamitische landen. Worden in andere landen, zoals bijvoorbeeld in Turkije of de Arabische landen, wordt er genoeg aandacht geschonken aan de situatie van Oeigoeren of niet? Alleen Turkije. Andere moslimlanden helemaal niet. Turkije al zijn best gedaan. Meer dan 10.000 Oeigoeren wonen in Turkije. Turkije al zijn best gedaan. Maar andere islamische landen, bijvoorbeeld Kazachstan, Kyrgyzstan, Pakistan, ook Egypte, u weet het hè, bijvoorbeeld. Dus helemaal geen aandacht geven over de Oeigoeren. Altijd goede relatie met de Chinese regering, economisch geld. Daarom geen aandacht geven voor de Oeigoeren. En de reden waarom Turkije wel helpt is omdat jullie een gemeenschappelijke cultuur of taal hebben? Eigenlijk Oeigoerse taal lijkt op Turkse taal. Oeigoers is ook Turks, Turks is ook Turks bijvoorbeeld. Zelfde achtergrond hè. En ook bijvoorbeeld Turkse mensen altijd achter de Oeigoeren, want 1000 jaar geleden Turkse mensen van Turkestan naar de Turkije gekomen. Dus de Turken in Turkije, die zijn oorspronkelijk eigenlijk uit Turkestan, dat gebied waar de Oeigoeren vandaan komen. Precies. De Turkestan daar in Turkije gegaan. Jullie zijn dus eigenlijk de echte Turken. Ja, precies, we zijn Turks, precies. Er zijn veel critici die zeggen ook bijvoorbeeld dat je China niet tegen moet spreken, omdat China zo'n grote economische macht is. En dat misschien daarom heel veel islamitische landen heel voorzichtig zijn om op diplomatieke veld iets te doen voor de Oeigoeren. Wat is jouw reactie daarop? Mijn reactie is heel makkelijk. Leren van Western-Europa. Bijvoorbeeld de Western-Europa helpt de Oeigoeren bijvoorbeeld, de mensenrechten, de freedom of speech bijvoorbeeld. Altijd de aandacht geven aan de Oeigoeren. De westerse journalisten naar de Oost-Turkestan, daar gegeven video willen maken en schrijven gaat over de Oeigoeren. En dan ieder jaar de rapport, dat is bijvoorbeeld alle de Western-Europa helpen Oeigoeren voor gelijke mensen. Dus eigenlijk vreemd dat West-Europa, niet islamitisch, schenkt wel aandacht aan de Oeigoeren, maar de islamitische landen weer niet? Nee, islamische land moet een beetje durven. Ik wil islamisch land een beetje durven. Ik wil bijvoorbeeld goed aandacht geven aan Oeigoeren. Sturen journalisten te kijken. Niet manier van de bijvoorbeeld onafhankelijk of anders. De manier van de mensenrechten. Die kan wel helpen de Oeigoeren. Een beetje aandacht geven. Ik wil gebruik maken van economische relatie met China. Kijk bijvoorbeeld, we hebben echt goed relatie met jou. Kijk, Oeigoeren zijn moslim, wij zijn moslim. Dat is niet goed, dat klopt niet. Onderdrukken Oeigoeren, dat kan niet. Dat doet niet. Alles jij doet, dan economisch is niet goed. Je moet gebruiken dat dingen. Onlangs was er in Egypte een groep Oeigoer-studenten opgepakt. Yeah. En die werden gedwongen terug naar China gestuurd. Wat was er precies gebeurd met die studenten? Dat is echt raar. Eigenlijk vanaf mei, de Chinese regering wel gedwongen Oeigoer studenten die wonen buitenlanden, terug naar de Oost-Turkestan. Anders, we gaan naar uw familie opgepakt. Sommige studenten wel terug, sommige studenten niet. Daarom de Chinese politie, ook de Chinese, weet ik niet, hun diplomatie, bijvoorbeeld de Egypte, de politie, opgepakt Oeigoeren zonder reden. Want de studenten die Egypte komen met paspoort, met de visum van de toestemming van de Egypte regering. Waarom ze opgepakt? Zij zijn helemaal geen terroristen, ze zijn alleen studenten. Want in China, in Oost-Turkestan bijvoorbeeld, we hebben helemaal geen kans om islam te studeren. En daar, alleen 1 of 2, maar die 2 college, dat werkt voor de communistische partij, geen moslims. Daarom de studenten willen niet leren, dan komt de islamisch land, net als Egypte, daar islam leren en daarna terug. Ze willen helpen voor de Oeigoeren om islam te leren. Maar China zegt nee. De Chinese regering gebruikte islam voor hun communistische ideologie, communistische manier. Maar hoe komt dat? De communisten is een moslim toch, bijvoorbeeld. Daarom de Oeigoerse studenten, zij willen niet studeren, komt de moslimland studeren, dan terug naar China. Dus, zij wil helpen de Oeigoeren mensen om islam goed te begrijpen, goed te leren. Hebben de islamitische geleerden of de universiteit in Egypte
Hebben zij geen bezwaar gemaakt? Eigenlijk, het probleem is, ik weet in de Arabische landen, ze hebben echt een mooi te leven. Economisch of anders, heel veel conflicten. Maar de Egyptische regering, ja, ze heeft goed gewerkt met de Chinese regering voor hun eigen belang, voor geld. Maar islam akida mag niet. Ik heb wel bijvoorbeeld, ik kan veel sheikh van Egypte, veel sheikh van Saudi-Arabië. Waarom zij zijn zwijgen? Zij willen niet praten over de Oeigoeren. Oeigoeren zijn moslimbroers en zusters. Waarom? Ze moeten bijvoorbeeld praten met hun regering. Ze moeten bijvoorbeeld een khutbah, een jum'a praten. Waarom doe je dat? Maar de sheikh, de ulama, stil, niks gedaan. Ik ben een beetje teleurgesteld. Er zijn dus ook al jaren Oeigoeren hier gevestigd in Nederland. Hoeveel Oeigoeren zijn er in Nederland en hebben jullie ook hier organisaties of verenigingen? We hebben een vereniging hier. Volgens mij in Nederland ongeveer 1500, ongeveer 2000 Oeigoeren wonen in Nederland. Wat kunnen moslims in Nederland betekenen voor hun broeders en zusters in Oost-Turkestan? Broeders en zusters in Nederland. Als kans hebt, visit in Oost-Turkestan. Kijk maar de moslims leven. Dan schrijf boeken, schrijf artikelen. En altijd achtervolgen wat precies daar gebeurt over de Oeigoerse mensen. En bijvoorbeeld vergadering doen. Ook in de Jum'a of Khutbah bijvoorbeeld. Dat ook zeggen wat precies daar gebeurt. En contact nemen met de Oeigoerse organisatie. Maakt niet uit Nederland of ander land bijvoorbeeld. Wil je nog meer interviews zien van mensen die zich actief inzetten voor de samenleving en specifiek voor de moslimgemeenschap? Of heb jij een suggestie van iemand met wie wij in gesprek moeten gaan over een actueel onderwerp? Zorg dat je dan ook in contact blijft met Hollandistan. Like onze pagina op Facebook en ben je actief op Twitter. Zorg dat je Hollandistan op Twitter volgt. En we zijn ook actief op Instagram. En vergeet niet te abonneren op ons YouTube kanaal. Wassalam.